Oh ja, ik denk dat alle YouTubers ook echt door hebben waar we het over hebben. Is er iets met content? Die zijn te dom om te stemmen. Ja. Maar ja. Sorry, te jong. Zei ik te dom? Ik bedoelde jong. Dat bliepen we er wel uit. Welkom bij de Tom en Pees Hot Coffee Show. En allereerst een klein moment voor Tom zijn nieuwe coup. Yay! Coup d'état, toch? Nee, dat is je nog niet gelukt. Staatscoup. Ik ga maar naar de kapper. Ja, dus ja, dit is de nieuwe coup. Dat is de Je Weet Ik Meen Het coup, toch? Je Weet Ik Meen Het inderdaad. Ja. En voor de mensen die dat begrepen, echt met respect. En als je het niet begreep, dan ga eens naar goede muziek luisteren of zo. Ja. You know I mean it. Goed, aflevering 101, leuk. Leuk dat jullie het volhouden. We mogen niet stoppen. Nee. Ook niet stoppen hoor, hij wil iets anders. Ik wil er een andere twist aan geven. Ja, want maar we weten nog niet wat. We vroegen ook van, hey jongens, denk eens outside the box met de stelling. Toen kregen we stellingen van, 4K games zijn duur. Dat is inderdaad een hele goeie. Jullie moeten E3-kaarten weggeven. Dat is een goede stelling. Ja, serieus. Alsof we niet genoeg weggeven. Ook echt iets wat we letterlijk niet kunnen weggeven. Nou ja, kan wel. Maar kost gewoon... Nou, wij samen kosten ongeveer 3.500 euro. Ja, dus... Dat zouden we aan jou kunnen geven. Nee, maar ook omdat je mag niet zomaar iedereen op de E3 neerzetten. Ja, daar moet je wel een professional voor zijn, toch? Ja, maar ik kan hem wel opgeven als ik wil. Nou, oké. Geef jou het er ook op. Oké, Der Rocks, je wou al onze Tomb Raider poster. Ja. Fuck off. Je wou onze Tomb Raider poster, iemand wou onze plant. Je mag bij deze ook onze E3-kaart op komen halen, denk ik. Dan heb ik nog even twee opmerkingen. De Nerd.nl zei, misschien moet je de community mee laten debatteren. Nou, in principe kun je dat hieronder doen. Dat is eigenlijk de bedoeling van deze hele show. Ja, gewoon met de community over de stelling praten is letterlijk wat we elke week al doen. Maar hij bedoelt dat ook dat we met z'n allen hier naartoe komen. Ja, een vriendendag. Dat doen we wel. Dat doen we een keer weer, maar kan niet heel vaak. Nee. Weet je, we hebben ook gewoon privacy nodig. En de magie van een television, hè? Ja. Ik bedoel, als mensen hier langskomen, dan zien ze in één keer dat het allemaal niet echt is en zo. Nee, het allemaal dat een greenscreen is. Ja, precies. Dat we helemaal geen studio hebben. Nee, of kantoor. We zitten gewoon bij Tom thuis. Ik heb een paar groene handdoeken hierachter. Ja. En de petitie die was heel inhoudelijk. Die had wel een leuk idee, vond ik, dat je bezoekers een opdracht geeft. Jullie. Ja. Krijgen we dan onze opdracht? Of andersom, jullie geven ons een opdracht. Petiertje, dat vind ik een leuk idee, maar ik wil hem iets geconcretiseerd uitgewerkt terug hebben volgende week. Want dan kunnen we er misschien nog verder op in, toch? Dit is een mooi hamburger dingetje. Je zegt van, de essentie is goed, maar er moet even iets omheen. En werk nog even met het prototype. Ja, werk even uit, petier. Denk er even over na. Denk mee, jongens. Ik twijfel ook. Ik denk dat heel graag de community ons opdrachten geeft. Ja, ga alle Pokémon ruilen naar de nieuwe versie. Dat is toch gewoon het hele idee van die games? Maar ik denk dat als we het andersom doen, van wij geven jullie een opdracht, de community, dan denk ik dat niemand daaraan mee gaat doen. Want mensen wel. Nee, maar we geven elke week al de opdracht, kom met een leuke creatieve stelling. En... Dat is ook niet altijd makkelijk. Nee, I know. Dat is ik vond deze week overigens, lieve kijkbuiskindertjes, hey, gekke gasten. Hoe zei David het ook alweer? Oh, duidruppeltjes van me. Duidruppeltjes van je. Duidruppeltjes van je. Deze week hebben we wel een hele leuke stelling. Heeft Tom uitgezocht. Deze komt van YouTube. Het is van YouTube. Goed gedaan, YouTube. Hulde. We hebben ook weer een keer een goede stelling erin. Het platform YouTube heeft toch nog hoop. Ja. Het lijkt wel iets te worden. Emile Arnaud. Maar het kan ook gewoon Emile Arnaud zijn. Maar ik vind Emile Arnaud mooi. Koep deed dat. Ja. Er moeten meer filmgames komen. En daar voegde hij aan toe, omdat de goede filmgames op één hand te tellen zijn. Dat is sowieso waar. En daarom zijn ze er ook mee gestopt. Ja, omdat filmgames ook gewoon per definitie... Nou ja, niet altijd, nee, niet maar 9 van de 10 keer was een filmgame ruk. Mm-hmm. En dat is heel simpel waarom dat zo is. Omdat een Warner Brothers zegt, wij brengen dan en dan die film uit. En hey, wij hebben jullie ingehuurd voor de game. En godverdomme, maakt me niet uit hoe moeilijk het is. Maar die game is af op het moment dat de film af is. Terwijl vaak komt de game pas op gang als de film al in postproductie is. Dus... Ja. Maar, hij heeft wel gelijk, want het is weer tijd voor een revolutie in de filmgames. Meen ik serieus? Dat zou... Inderdaad, ja. Als je nog een Xbox 360 of een PlayStation 3 thuis bestaat en je kunt er voor 2 euro op de kop tikken waarvan ik denk dat het kan, je moet even de Captain America game spelen. Die waren toch legendarisch slecht ofzo? De Air Iron Man games waren slecht. Captain America game was echt fucking vet. En ik weet zeker dat ontwikkelaars nu...
Zeker met Marvel. Marvel, weet je, Marvel maakt die films best wel vet nu, hè? Ja, dus okay, ze zijn en actievol en ze houden zich trouw in de comics. Echt knap. Hulde, hulde, hulde. Dus ze doen dat best wel goed. Ik denk dat ze dat met games ook best wel zouden kunnen. Ik denk niet dat als jij goed films kan produceren, dat je automatisch ook goed games kan produceren. Maar Marvel zou misschien wel een goede aansturende kracht zijn voor de games. Maar weet je wat je moet doen? Je moet een nieuw verhaal vertellen. Wat ik hier meteen op tegenin te brengen is Lego Marvel's Avengers. Die game was gewoon, dit is een van de minst vermakelijke Lego games tot dusver. Nee. Gewoon juist omdat het zoveel in het stramien van de film wil zitten. Juist omdat elke acte in de film moet letterlijk vertolkt worden. En je hebt nooit rust in die game. Je kunt nooit een keer een omgeving ontdekken. Want nee, alles is actie, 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 actie. Weet je wel. Dus dat is waar. Maar wat is de oplossing daarvoor? Is dat je nieuwe verhalen gaat bedenken voor bestaande filmprojecten. Maar zijn het dan nog wel filmgames? Als je zeg maar zegt van de game krijgt een ander verhaal dan de film? Ja. Nou, misschien. Dat is juist leuk. Want dat is juist super vet aan het... je kan de lore uitbreiden. Het zou een game. Het zou een soort... Neem Quantum Break. Dat het samenspeelt. Dat het de film vertelt het ene verhaal. En in de game maak je het andere deel van het verhaal mee. Ja, precies. Maar je moet het ook weer niet te belangrijk maken. Want we zijn maar gamers. Hè? Ja, het draait precies. Allemaal nee, om de film. Het draait natuurlijk allemaal om maar de film. Maar je zou bijvoorbeeld een zijverhaal van bijvoorbeeld... net voor de film was Captain America hier en hier. Ik zit heel erg op dit moment heel erg in de Captain America Team Cap. Yo. En Spider-Man. Ik weet, Spider-Man is Team Iron Man. Toch ben ik Team Captain America, maar ik ben toch Team Spider-Man. Ik vind het is zo vet. Team Iron Man. Ja, dat, weet je, dat is zo makkelijk. Dat is hetzelfde als nee stemmen vandaag bij het associatieverdrag. Dat is de makkelijke keus. Oh ja, ik denk dat alle YouTubers ook echt door hebben waar het over hebben. Is er iets met content? Die zijn te dom te stemmen. Ja. Maar ja. Nee, sorry, te jong. Zei ik te dom? Ik bedoelde jong. Dat bliepen we er wel uit. Maar dat je zeg maar een zijpaadje vergamed. Dat zou kunnen, ja. Dat zou serieus wel een goede actie zijn. Is Star Wars Battlefront ook niet een filmgame? De nieuwe, want je doet de battles uit de game na. Alleen is het dan of wel een filmgame die 30 jaar na de film kwam. Dus hebben ze tijd genoeg om iets vets te maken. Dat wel. En het is een vette game geworden. Dat is inderdaad, zo zou je het vaker moeten hebben. Dat de game niet letterlijk het verhaal van de film vertolkt, maar inderdaad een zijpad of iets ertussendoor. Dat is dus, oké, maar dan is het dus geen filmgame meer. Want ik ga nu een voorbeeld noemen van één keer, maar dat is geen filmgame. Maar het is wel een perfect voorbeeld. Shadow of Mordor. Ja. Dat is hoe filmgames moeten zijn. Het is niet echt een filmgame alleen, maar het is wel een goede game. Maar het pakt gewoon een stukje van het verhaal en gaat ermee aan de haal. Ja, wel iets te weinig. Ik denk dat dat nog wel iets te weinig raakvlak is met een film. Ja, Gollum zit erin, maar... Ja, sorry. Ja, dan zat de fiets. My precious. My precious. Sorry, frog in my throat. Anyways, I'm very fond of that ring. Deze? Ja, ik had hem net om. Ik heb hem gisteren gekocht. Heb je het leuk dat ik nu pas opvat? Nee, ja. Je had mijn haar meteen door. Ik had dit ook meteen moeten zien. Complimenten alhoor. Er zit ook... Die hele Elfish Rune zit er ook gewoon in. Ja. Iets meer tekst. Gollum, afblijven. Afblijven. Ze hebben iets meer tekst moeten verzinnen, want het is zo'n... Jongens, bedankt voor het kijken. Moeten er meer filmgames komen? En heb je bijvoorbeeld ideeën van... Oh, van die film zou echt een hele mooie game kunnen. Juist helemaal het verhaal van de film. Of juist een ander pad. Een zijpaadje. Ja, of een ander perspectief. Everything or Nothing en zo. Dit soort games waren echt leuk. Ja, dat je de film in een ander perspectief kunt zien. Hè? Ja. Mooi. Ja. Nou, snel de NRC lezen. En slijp het even de geest. En bedankt voor het kijken. Laat het dus weten. En doe even stelling voor volgende week. Want we willen graag volgende week aflevering 102. Kunnen we alleen maar opnemen bij de gratie van jullie reacties. Hè? Ja. Dus help ons daarmee. Leuke stellingen, leuke onderwerpen. En kom terug op petiertje. Moeten wij jullie opdrachten geven? Of gaan jullie ons opdrachten geven? Het format is een soort van... Het is een ruwe diamant. Het zou iets leuks kunnen zijn, maar er moet nog iets geschaafd worden. Slijpen. Slijp de diamant. De diamant. Bedankt voor het kijken. En tot volgende week.